Opa. Hey Renske. Hoi. Mijn cadeautje van die Oh, echt? hebben we gekregen Leuk. van Benedicte. Oh, dat is wel opstuwen. Ja, Oh, wat leuk. voor die. Zo, dat is niet leuk, cadeautjes. Dat is blauwe vingers. Vind je het leuk? Ik heb net opeten. Nee. Doe ik? Nou, we zien wat erin zit. Die hebben we gezien. Het is wel goed inpakken. Met een mes pakken. Binnen. Snijden, maar daar snijdt het steken. Hopen we. Dat één. Heel braaf. Zo. Superkade. Koekoek. Mooi kaart. Mooi. Dear Rinske, congratulations with the birth of a boy, your son. I'm glad everything went well. I wish you and your family all the best in the world. The picture of you and Rivje is very beautiful. Lol, Benedicte from Denmark. Thank you for all your answers. All the hearts. Mooi kaart, ik ga daar. Cirkeltje. Gaatje. Mooi. Oppieten. Potion. Ook leuk. Thank you.
Hartstikke leuk, dankjewel. Thank you very much. Heel erg mooi. Dus jurkje en baby passen. Dus. Wat is? Mag ik een cadeautje, denk je? Ja, en ik dan. Was dit een cadeautje? Nee. Ja.
zit geen broodjes in. Helaas. Nee, sorry. Ik vond het ligt vandaag een day off. Ja, ze veel te dik hebben. Vandaag de house.